Kan je er nog eens met deze eraf? Nee, die erop. Oké, nou, kom op. Durven jullie niet meer. Het is leuk als je er overheen valt. Mietjes. Maar ik kan het niet meer zo kan. 1, 2, 3, go! Auw! Ik zit er goed met de hand. Wij zijn helemaal bij deze kant. Lach eens voor YouTube! Je moet nooit naast hem. Lach eens voor YouTube. Hoi. Nooit naast hem. Anders word je echt gek, word je echt gestort. Oké, echt gestort. Nou. Lach eens voor YouTube. Je gaat op YouTube. Je gaat op YouTube. Je gaat op YouTube. Nee, oh echt. Wat? Wat nee?